Pakistan als Tweede Kamerlid vanuit dat land. Ook de grote vissen, die imam Jalali. अजब तेरी खिताबत है, अजब तेरे मकाले, उधर चीखते हैं गोरे, इधर पीटते हैं काले. In Pakistan, but also Mr. Jalali, a mullah from Pakistan, who put fatwas on my head in the last few years for 5 times. I feel every day that people threaten to kill me because of their fatwas. The mullah Jalali. दुनिया देखे मैं सिर्फ आसिफ जलाली हूँ. Bevragen de Islamitische Republiek Pakistan, die mij als Tweede Kamerlid vanuit dat land bedreigingen en ook fatwa's heb gekregen. Oproepen van imams, van mullahs uit moskeeën, maar ook uit publieke gebeurtenissen, bijeenkomsten, die moslims in Nederland en wereldwijd hebben opgeroepen om mij en mijn familie te vermoorden tot in mijn safehouse aan toe. Nou is er gelukkig vorige week helaas niet een van die mullahs of politieke leiders, maar iemand anders, godzijdank, tot 12 jaar zelf veroordeeld, maar niet in Nederland. En het probleem is dat de autoriteiten in Pakistan ook op geen enkele manier met het Openbaar Ministerie of anderen willen meewerken. Ik heb daar een aantal vragen over, voorzitter. Ten eerste hoop ik, en ik weet dat de minister-president en de minister van Justitie daar formeel niet over gaan, maar ik wil het toch gezegd hebben, dat niet alleen deze cricketspeler, maar dat ook de grote vissen, die imam Jalali, die geestelijk politiek leider Rizvi, dat die ook door het OM zullen worden vervolgd. Dat ze niet alleen maar de kleine vis, maar ook de grote vis pakken. U hoeft er niet op te antwoorden, want ik weet dat formeel het OM erover gaat, maar ik wil het wel hier in deze Tweede Kamer gezegd hebben. En ten tweede is dat ik ook vind dat er eindelijk iets naar Pakistan moet gebeuren. Want behalve ondergetekende, voorzitter, is vorige week die rechter die meneer uit Pakistan tot 12 jaar heeft veroordeeld, die is inmiddels heeft ook een prijs op zijn hoofd gekregen. Die is een paar dagen geleden in Pakistan, heeft die Nederlandse rechter, die een Pakistaan die mij bedreigde heeft veroordeeld, is een prijs van $100.000 op zijn hoofd gezet. En ik heb het meteen doorgegeven aan de minister van Justitie, aan het OM, omdat die mensen hopelijk meteen nog goed beschermd worden. Maar het kan niet zo zijn dat een parlementariër, een onafhankelijke Nederlandse rechter, worden bedreigd met de dood, prijzen op hun hoofd worden gezet, fatwa's worden uitgesproken en een land als Pakistan er niet aan meewerkt. En ik hoop ook, en ik weet ook wat u eerder heeft gedaan, dus ik zeg niet dat u niets heeft gedaan, maar u gaat bijvoorbeeld morgen naar de Verenigde Naties. Zou het niet een keer kunnen dat u met uw collega uit Pakistan erop aanspreekt dat hoewel wij geen verdrag met hen hebben, dat ze ons hoeven te helpen, dat u zegt dat dit onacceptabel is. Een Nederlandse parlementariër, een Nederlandse rechter, als die worden bedreigd met de dood, als er fatwa's komen, dan moet hij ze onder druk zetten dat ze meewerken. Veel in de rechtbank aanwezig is geweest en ik kan alleen maar proberen te beginnen te snappen ook wat dat voor hemzelf betekent. Ja. En groot respect voor wat hij moet doorstaan. En wel blij dat dat kleine succes, wat misschien ook een groot succes is geboekt. De ambassadeur daar is mee gesproken op het ministerie van Pakistan. En ik zal zelf uiteraard mij ook weer in verbinding stellen. Er wordt gekeken of het lukt morgen. Ik weet niet of de Pakistanen nog zijn, want die VN-week is eigenlijk vooral de hoofddagen zijn dinsdag en woensdag. Maar door de algemene beschouwingen ben ik er alleen vrijdag. Maar ik zal kijken wat ik daar kan doen en anders zal ik ook weer andere wegen zoeken om snel contact te hebben. Dus het antwoord is ja. I also hope, if I may add, that two even bigger fishes than Mr. Khalid Latif is Mr. Rizvi, a political leader
in Pakistan, but also Mr. Jalali, a mullah from Pakistan, who put fatwas on my head in the last few years for 5 times. And those are, I believe, even more serious, because I feel every day that people threaten to kill me because of their fatwa. So I hope now today that not only the Dutch prosecutor will also prosecute the Mullah Jalali and the Rizvi, the political leader in Pakistan, for putting fatwas on my head, but also that finally the message will come through to those radicals in Pakistan that it will not pay off, that you actually at the end of the day will pay a high price if you try and invoke the killing of people around the world who criticize your belief.